Ik ben onderwijs naar het hinder Yvonne. We gaan Yvonne bij Stal Chardon brengen. Zij gaat daar in training voor de keuring, voor de inspection. Dus ga ik haar er even heen brengen, samen met de eigenaar. Dus ik zit nu in de auto, maar een trailer erachter. Nou, ik ben er haast. Ik ben 4 minuten verder of zo. Zat dichtbij stietsen. En daar is het op de achtergrond. Kijk het zien? Daar. Daar ben we heen. In de cruising. En dan hebben we hier de bocht om. Hier ben het Yvonne. Is de. Yvonne en Dante, toch? En Herma. Nou, daar gaan we. Ja. Zo, moeten we eens even vriendjes worden. Hey. Ruik je de bekende stal, hè? Kom maar. Ze zal wel denken, ik word opgehaald eruit. Dus ik ga nooit meer terug naar stal van de Rongamide. Nee, mooi. Goed, bravo. Bravo. Kom maar. Gaat goed. Hey, kom maar. Kom dan. Ik denk wel dat jij het moet doen, hoor. Ja? Oké. Nou, Ik er wel achter. ja? Oké. Kom maar dan, pak jij hem eventjes over. Hou hem zo vast. Zet ik hem straks op vast? Ja. Kom maar. Stapje. Lukt dat? Ja. Mag je hier ook wel komen filmen? Om te gek voor ze zijn, hè? Zo'n kleine ruimte. Kom er maar even in dan. Hi, Yvonne. Bravo. Hey. Nou. Zo. Ik denk dat deze kant op. Ja? Oh ja. En deze doe ik altijd wel hier vast. Jorwert. Hier hebben we het erheen. En dan komen we bij Stal Chardon. Some more stick to
Goed zo. Kom maar. Braaf. Goed zo. Doe maar. Goed zo. Doe maar. Goed zo. Loop maar voor haar uit, dan gaat ze wel achter je aan. Doe maar. Goed zo. Even wennen. Even kennis maken. En eten. Ja, dat is wel weer goed, hè? Hi. Ja, wat wil je logeren? Dan hebben we hier Eefje. Hey, is die hier? Hi. Hey. It's like a line. Hey. Goed zo. Eefje. Eefje is grut. Hey, hallo. Goed zo. Eefje met door 2 weken voor de keuring. Ja, door 2 weken. En ze had een mooi dek op. Is een mooi kwadding hier. Hé, ja. Kijk, is een mooi boetentje. En de waterbak. En hier staat een normale buurvrouw. Of een buurman. Hey. Nou. Oh. Dan komt het dicht. Hey. En hier hebben we Hester. Hey, Hester. Hester had ik een dek op. Mooi uitzicht. Hey. En Hester met ik goed 2 weken naar de keuring. Kom ze nou even thuis? Nou, hebben jullie afscheid genomen? Ja. Mooie manen. Ja. Jeetje. Wow. Die heeft ook nog haar baard. Ja. Zou die nog maar 3 zijn? Nee, denk het niet. Nou, en dit is Yvonne. Hey, goed zo.
nou in Witmarsum. Geen idee waar ik uit kom. Maar we gaan wat ophellen hier. Nou, hoi Gea. Hoe sta je? Nou, we correct. Is dit voor YouTube? Ja. We have seen the new truck. Do we have a new truck? Yeah, new truck. I can show you the new truck. We have had instructions how it works. Ik heb ook wel Fries praten. I know everything about the truck now. Kijk, ik heb correct het dicht uit te kleppen. Is dit hem? Ja. Holy moly. Ja, bliksem. Zo correct instructies voor. Sleutel zit erin. Ik weet ook wel even snel laten. Ja, Is toch filmen? natuurlijk. Er zit trouwens een ventilatieknop, want hij kan ventileren trouwens binnen. Oh, Ben. Oh, Ja. dat is wel handig. Zal ik die snel laten? Ja. Dus de discount komen. Nou, zo, hierbij. En er zit gasvering op, dus hij komt heel zachtjes op de grond. Oh ja. Die buis. Ja, deze buis. En als het dicht was dwan, dan met altijd de bovenste Die eerst. klep eerst. Ja. Nou, Cool. deze keer En die met naar boeten. naar boeten. En dan kun je deze jippen en dan kun je ze helemaal in een ronde. Ja. Dit weet ik niet zo goed hoe dit doet. Nou, ik zit er haast wel nog. Ja. Maar dit kun je kunt het vaststellen natuurlijk. En een camera erin. Ja, camera erin zit op het dashboard. Dat is En het een raampje? ventilatiesysteem. De ruutjes moeten altijd niet onder het rieken en die skoolruut nek. Oh. Want nou ja, de hol is hier aan die kant. En hier is dan dat kan alleen maar de sleutel. Oh ja. Of net, nee Oh. net. Zo. Dus hier een zaalkamer, koffiedrinkhoekje. Alles gegalvaniseerd, roestvrij staal. Zo. Nou, netjes hè? Ja. Nou, Zadeltjes kan je erop. zadeltjes, Hoofdstellen. lachpunten, Ja. jacht. Oh ja. Er zit dag- Oh. en nachtverlichting op. Je kan Zo. nog spullen onder de banken. Rotzooi. Rotzooi. En voor de rest riet hij als een tiet. Maar je hebt wel even toe. We hebben starten. Hij start. Nou, dit is hem. Dit is hem. Cool. Er staat een leeuw op. Met eigenlijk Fries in erop. Het logo hè? Van Het logo. Frisian, Frisian Horses. Cool man. Oh. Deze is nij. Die hebben we gekocht. Ja, kontje erop. Oh. Nou zit deze niet met een boek. Ik moet even wat dingen. Steek je hand in de mouw. Ja. Don't stay with your hands in de zakken. Nou, je komt daar als een dit logo op. Ja. Dit of dit. Ja. Draai eens om, daar staat de mooiste op. Ja? Ja, awesome. Awesome, dit komt on de truck. Ik even proberen. Ja. Yeah. Nou, Dan cool. gaan we maar naar huis. Ja. Goed gedaan.